eens aan. Kom binnen. Dit is mijn huis, waar mijn dochter gitaar speelt. Zoveel mogelijk. En mijn vrouw piano speelt, maar dat is boven. Gaan we zo even kijken. Onmisbaar voor mij. Buiten zitten, lekker op een bankje lezen. Hier zit ik gewoon uren. Nou, dit is mijn werkplek. Studeerkamer. Studio met mijn laptopje en een mengpaneel. En daar zit ik altijd te lezen. En dit is een ideale plek om mij terug te trekken en een boek uit de kast te plukken van, nou ja, wat zal het zijn? A.W. Prins, bijvoorbeeld. En dit gaat natuurlijk over stilte, lezen, maar er is in huis ook altijd muziek. En het komt van boven. Het is een soort kluis. Moet je altijd zwaar openduren hier. Kijk, is de trots van het huis deze leeuw, dit klavier. En er is dus altijd muziek in huis, zoals zij er ook altijd is. Want we gaan al heel lang met elkaar samen door het leven. Ze is mijn grote liefde, zou je kunnen zeggen. Ze is op het ogenblik aan het werk in het conservatorium, waar ze lesgeeft. Misschien dat we daar even een kijkje kunnen nemen. Ja. Even kijken. Ja, hallo. Dag, schatje. Even vandaag zeggen. Hi. Gaat het goed? Ja. Er zijn hier ook een paar dansstudio's voor de balletopleiding. En deze, dat is de tweede, die is leeg volgens mij. Kijk. Dit is 30 jaar geleden dat ik dit soort dingen heb gedaan. Of dat ik hier in zo'n studio ben geweest. Ik heb literatuur gestudeerd en met heel veel vrienden theater gemaakt. En van daaruit ben ik bij een Franse moderne dansgroep terechtgekomen. Daar heb ik 3 jaar gezeten. De hele wereld over gereisd. En daar ben ik vooral ook mezelf tegengekomen. Literatuur gaat over taal en tekst. Hier gaat het over lichaam en zintuigen. En die twee kwamen samen later bij de radio, denk ik. Kijk nou toch. Ik krijg zo weer zin om voor Passaggio op pad te gaan. Ik ben echt dol op de natuur, op buiten. Ik moet altijd naar buiten. Hier kan ik zo naar onderdompelen in de seizoenen, in de kleuren, in de geuren. Wat muziek heeft, dat heeft landschap ook. Dat is precies hetzelfde. Waar daar kan je in verwijlen, in verblijven. Naar buiten.